De Frieske hin, of wan, vind ik echt mooi omdat ze zo'n schitterend mooi type heeft. Ze zijn heel elegant, heugdroegen blaas, een grote stut erop, mooie witte eeleltjes. En dus reetkoekoevianen vind ik eigenlijk zo mooi omdat de tekening die ze hier in de hals just, die reetwitte strepen, dat is eigenlijk heel uniek en ja, prachtig. Als de zinnen erop schiet dan is het viewerspot er bijna vanaf zuiver. Harm-Jan Brink van de Vienhoop had de liefde voor hen net van Fren. Zijn paken wie professioneel hinnenfokker. Zelfs fokt Harm-Jan voor de hobby. Maar treien oren Frieske fokkers had er hem de aanroende jaren dwaande houden om het uitstoonde reekoekoekvjergeras waarom te krijgen. Ik heb een oor piekeraars erin gekruist. De koekoekvjerge Frieske hin, die binnen er al. Dat is eigenlijk hetzelfde patroontje, maar dan zwartwiet in plaats van reetwiet. En daar heb ik een oor piekeraars bij inkruisen met een rode kleur. En als je vertiert, dan is het eigenlijk wel een Frieske hin. Vraag is likwijls hoe het kind dat de reekoekoekvjerge hoendertierlien uitstoort. Nou, dat is afhankelijk voor het staan houden van een kleurslag of ras van een paar heel bevlogen mensen. En ja, de fokkers. En als die fokkers ermee ophouden, de meeste leefhouders die fokken er net mee of op een verkeerde manier dat de kleur vergeet. En zodra dan die fokkers vallen, ze sterren of oording, ja, dan heeft ze een kleur, die krijgt het heel moeilijk. Harm-Jan kan net maar vissig iets zeggen als de hin heel gelijk is om die van een eeuw verlien. Daar ben alleen nog maar beschouwings van bekend. Maar voor de jonge fokker maakt het dat eigenlijk net uit. Het is een stukje levend Fries cultureel erfgoed. Hè? Met verhalen dat de Frieske hin al 2000 jaar in Friesland rondstappen. Dus wat dat betreft hebben we hier een stukje geschiedenis in de hand. Ja, wat we eigenlijk moeten bewaren. Je lijkt als gebouwen. Maar dit leeft dan.